Dr. Nellestein, Ja. zou je een geval kunnen beschrijven waarbij het gebruik van 3D geprinte organen of structuren invloed heeft gehad op de aanpak van een ingreep? Ja, zeker. Laat ik beginnen bij de meest voor de hand liggende, namelijk de benige structuren. Als je bijvoorbeeld een grote bekkenfractuur binnenkrijgt, waarbij er meerdere botfragmenten overal naartoe zijn gegaan, dan moet je van tevoren een heel operatieplan gaan maken. Dat betreft de benadering van de patiënt, dus van de breuk, maar ook welke plaat ga ik gebruiken, hoe lang zullen de schroeven zijn en wat ga ik tijdens de operatie tegenkomen, waardoor ik eventueel onverwachte dingen voor kan zijn. Als je van tevoren dus een gebroken bekken uitprint, kan je dat digitaal weer in elkaar passen als een puzzel. En dan kan je dat uitprinten en dan kan je daadwerkelijk met dat bekken naar de sterilisatie lopen en de platen pakken en passen op het bekken, zodat je precies van tevoren weet welke middelen je nodig hebt. En dat scheelt tijdens de operatie heel veel frustratie, maar ook tijd en je weet wat je gaat gebruiken, dus je komt niet voor verrassingen te staan. En dat is al gebeurd. Ik ben Rianne Tsai, ik ben masterstudent technische geneeskunde en aangezien mijn opleiding in Nederland gebaseerd is, leek het me eigenlijk leuk om ook te kijken wat mijn opleiding verder voor de wereld zou kunnen betekenen. En toen ik zag dat Curaçao een optie was en dat verder het hele 3D-printen hier nog niet echt bestond, zag ik dat eigenlijk als een leuke uitdaging om hierheen te komen. Nou, kun je me wat vertellen over die 3D-printing? Ja, 3D-printen is iets wat in de zorg in Nederland telkens meer een rol gaat spelen. Ook in meer ziekenhuizen ontstaan er telkens 3D-labs. En een voorbeeld van 3D-printen is gewoon het printen van een bepaalde fractuur voor betere visualisatie van de chirurg. Dat leidt tot betere planning vooraf aan de operatie, maar ook tijdens geeft het meer inzicht. Dus eigenlijk zoveel mogelijk dingetjes printen voor betere visualisatie, wat uiteindelijk zorgt voor verbetering van de zorg. En hebben we hier al gebruik van gemaakt bij CMC? Voor de start van mijn stage nog niet, maar inmiddels wel. Dus we hebben zeker een paar leuke dingen nu toe kunnen passen die zeker potentie laten zien. Dus dit geldt ook voor organen, maar botten is wat het makkelijkst is. Want het printen van een bot is natuurlijk een stuk makkelijker dan printen van een orgaan. Alhoewel dat niet voor alles opgaat. Dat hangt ook een beetje van de beeldvorming af. We printen het meeste uit een driedimensionale CT-scan. Een CT-scan is heel veel plakjes achter elkaar, waardoor je er een driedimensionaal beeld van kan maken. Dat beeld kunnen we op een bepaalde manier bewerken, zodat je echt één orgaan overhoudt. De urologen bijvoorbeeld zijn ook bezig met een selectieve tumorverwijdering. Dus een gedeelte, vroeger als je een niertumor had, ging je hele nier eruit. Tegenwoordig weten we dat dat niet meer helemaal moet. Als je dan van tevoren goed geïnformeerd bent, waar zit die niertumor en hoe lopen de bloedvaten er daar naartoe? Met andere woorden, van welke kant vlieg ik dit probleem aan? Ben je van tevoren gewaarschuwd en dan gaat je operatie een stuk soepeler. Dat hebben we al gedaan hier. We hebben een nier uitgeprint met een zwelling daarin. En op die manier ook gezien waar de catch van de operatie zou gaan plaatsvinden. En dat heeft geholpen. En kun je ook nader ingaan op de rol van 3D-printing in patiëntenvoorlichting en hoe het helpt met hun aanstaande operatie, zodat we het beter kunnen begrijpen? Hele goede vraag. Tegenwoordig doe ik poly met mijn Google beeldscherm ernaast en ik laat gewoon zien hoe dat is. Maar dat betekent nog steeds dat ik de juiste beelden moet vinden van iemand die ook een operatie heeft gehad of niet. En dat spreekt niet altijd even goed tot de verbeelding. Als ik weet van tevoren, ik heb bijvoorbeeld een elleboog en ik zie dat daar een stuk af is en ik kan laten zien wat er aan de hand is en welke operatie ik moet doen. En dat blijkt nog eens een keer de patiënt zijn eigen elleboog te zijn ook, want dat is gewoon geprint. Dat scheelt ontzettend veel en dan kan ik namelijk informatie geven over hoe de operatie gaat lopen. Maar ook bijvoorbeeld een hart, wat ik bij de cardioloog zit, die moet uitleggen waarom die een bepaalde procedure gaat doen. Inzichtelijk maken, puur omdat iemand daarnaar kan kijken, dat heeft enorm veel verbeterend proces op de patiënteninformatie. Op Curaçao hoop ik dat we aanhaken met de rest van de wereld. Laten we dat vooropstellen. En ik denk dat dat ook kan. We hebben een ontzettend enthousiast team die dat wil oppakken. Vandaar ook dat we deze stage ook hebben uitgezet bij de Technische Universiteit Twente. De 3D-printing in de toekomst, the sky is the limit. We weten nog echt niet waar het naartoe gaat. We zijn denk ik echt pas in de oriënterende fase wat het is. En we zijn ontzettend blij dat we daar mee kunnen doen. Ja, eigenlijk alleen maar positieve feedback.
Specialisten gaven eigenlijk aan wat we van tevoren al hadden verwacht en gehoopt. Dat het inderdaad voor die betere visualisatie leidt en dat het gewoon meer inzicht geeft en dat ze daardoor toch net iets betere zorg kunnen leveren. Dus ja, eigenlijk alleen maar positief.